Goedemorgen gemeente en zij die met ons meekijken en luisteren. Welkom in deze dienst. De bloemen uit de kerk gaan als bemoediging en groet naar Jan en Jansje Bruinsma. Jan Bruinsma verblijft nog in het MCL en Jannie Douwner ligt nog in Sneek. Woensdag is er in het lokaalmiel. Het begint om 6 uur en u kunt zich nog tot morgen opgeven met dominee Titie Hipma. De collecten zijn bij de uitgang. De diaconiecollecte is bestemd voor het Werelddiaconaat, Kameroen, samenwerken aan een stabiele toekomst. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. De organist is Siboud Akkerman, lector is Annemarie Meijer en de voorganger is dominee Nettie de Jong uit Sneek. Ons intochtslied is Psalm 21, vers 1 en 4. 12 zie ik op het bord staan, of 121. En hier staat 21, het zal wel 121 dan zijn. We zingen dit in die mogelijk staande. Dan wensen we u een gezegende dienst. Laten we in stilte en biddend ons zo voorbereiden op de aanwezigheid van de Heer en ons open te stellen voor Hem en voor elkaar. En we spreken uit met elkaar, nu we hier zo staan en hier gekozen hebben om in Gods huis te zijn, dat we met het gezongen lied zeggen, mijn hulp is van de Heer. Want Hij heeft de hemel en de aarde en ons allemaal gemaakt. En wij vertrouwen op Hem, wat er ook is of nog kan komen. Hij draagt de wereld in zijn handen en de voltooiing door zijn koninkrijk zal komen. En in de naam van die God mag ik jullie groeten. Zijn liefde is om je heen. Met zijn goedheid draagt hij je, met zijn vrede wil hij in ons wonen. Dat zegt de Vader vanuit de hemel. Dat bevestigde Jezus Christus met zijn leven, sterven en opstanding onder ons midden. En met hem verbonden door de Heilige Geest. Amen.
Mooi om hier weer bij elkaar te zijn. Ik had het er bij de deur al even over. Van ja, het is alweer een tijdje geleden, want we hebben zo'n gekke tijd achter de rug. Nou ja, achter de rug. Voelt in ieder geval als even een opluchting. Misschien zeggen we later, het is een mooie pauze geweest. Dat weten we pas na verloop van tijd. In ieder geval is het zo dat ik zelf al heel veel bezig ben om na te denken, wat heeft de coronacrisis tot nu toe met ons gedaan? Hoe hebben we dat beleefd? Was het alleen maar moeilijk en dreig? Of hebben we ook iets ontdekt wat waardevol is? Bijvoorbeeld hoe we op elkaar zijn aangewezen. Hoe belangrijk een gemeenschap is. En hoe belangrijk het is dat je dus ergens terecht kunt. En dat we als kerk daarin misschien wel iets mogen bieden aan de samenleving. Daar wil ik met jullie over nadenken. En ja, dat heeft voor mij ook te maken met, jullie zullen het kennen, dat lied wat veel mensen ook geraakt heeft van Claudia de Breij. Mag ik dan bij jou? Mag ik dan bij jou schuilen? Als het nergens anders kan. En als ik moet huilen, droog jij mijn tranen dan? Want als ik bij jou mag, mag jij altijd bij mij. Staan wij daar open voor? Die vraag komt dan natuurlijk op. Zullen we eerst samen gaan bidden? Vader in de hemel, in deze wereld leven wij waarvan we weten dat die vraag zo speelt. Waar kan ik schuilen? We hebben het allemaal weer duidelijk op ons netvlies staan. Wat er in deze wereld gebeurt. Hoe mensen bedreigd en opgejaagd worden. Hoe onveilig de situatie is, zoals we nu weer zo helder zien in Afghanistan. Maar ook de vluchtelingenkampen. Problemen die er al jaren zijn. En de vragen, het kloppen op de deur, mag ik dan bij jou? Het klinkt van alle kanten. En hier soms hoeven we ook niet van heel ver te kijken. We hebben het misschien ook wel van heel dichtbij meegemaakt. We herkennen het. En Vader, hier staan wij als mensen van u op de drempel van de dienst. En gelijk met zo'n vraag vanuit de wereld, maar ook een vraag van u. Moeten wij al zeggen, Heer, we geven ook heel vaak niet thuis. Naar u toe niet. En ook naar elkaar toe niet. Misschien heeft dat ook wel heel veel met elkaar te maken. En daarom willen we ook tegen u zeggen, dank u wel dat we welkom zijn in uw huis. Dat de deur weer open staat. Dat u er zo naar verlangt om ons hier samen te ontmoeten. Hier aanwezig of op een andere manier met ons verbonden, zodat we de dienst mee kunnen vieren en mee kunnen beleven. En Heer, vergeef het ons als wij van onze kant de deur zo vaak dicht houden. En geef ons weer nieuwe kracht en inspiratie. Roep ons weer tot de orde van dat samen. Samen met u, met elkaar en open in deze wereld. Om zo Jezus Christus te volgen. In zijn naam bidden wij. Amen. En het was ook Jezus' hartekreet dat wij in deze wereld bekend zouden worden door hoe wij openstaan en instaan voor elkaar. Hij zei dat naar aanleiding van de voetwassing, waarin hij zijn discipelen diende als een uitbeelding van dat hij zijn leven voor ons heeft gegeven. En hij zegt, ik geef jullie een nieuw gebod. Heb elkaar lief. Zoals ik jullie heb lief gehad, zo moeten jullie elkaar lief hebben. En aan jullie liefde voor elkaar zal iedereen zien dat jullie bij mij horen. Dat jullie mijn leerlingen zijn. We zingen hierop het lied In Christus is nog West, nog Oost. Lied 969.
We willen samen in de Bijbel gaan lezen, ook over deze dingen die ik al wat verteld heb, verder gaan nadenken en kijken ook wat we uit de Bijbel daarover kunnen leren. We willen samen eerst bidden dat Gods geest ons daar ook helderheid over geeft en ons open voor maakt. Laten we samen bidden. Ja, Heer in de hemel, wij danken u dat we u toch mogen kennen, ook al is het soms een zoeken en een tasten, maar dat u zoveel ook van uzelf al hebt geopenbaard en duidelijk gemaakt in de Bijbel. We willen daarover lezen, Heer, en daaruit lezen en dat ook zien als uw stem naar ons toe, ook nog vandaag, nadat het eeuwen geleden is opgetekend. Maar toch, omdat uw geest daar toen bij was, en ook nu, is het uw stem nog steeds die er doorheen klinkt. En wij vragen u, Heer, dat we dat ook zo mogen beleven. Vandaag hebt u ons hier, zoals we hier bij elkaar zijn, iets te zeggen. En we bidden u, Heilige Geest, wilt u er dan ook bij zijn en ons ook rust geven van binnen, als allerlei andere drukte of zorgen ons misschien helemaal in beslag nemen. Dat er even een stukje rust en ruimte ingebouwd kan worden, zodat we aan u toekomen. We lezen vaak, Heer, in de Bijbel dat u luistert naar ons, dat u uw oor open hebt voor ons, maar u verlangt ook zo naar een open oor van onze kant, naar wat u te zeggen hebt. Heer, wees bij ons. U kent ons. U weet hoe we hier zitten of hoe we thuis verbonden zijn. Raak ons aan. Door uw geest en door uw woord. Amen. Zometeen zullen we uit de Bijbel lezen over deze dingen. En een van de oproepen die Paulus dan doet in zijn brief aan de Romeinen is: wees gastvrij. En daarover wil ik ook in het bijzonder wat nadenken. Maar als ik nadenk over gastvrij, dan komt heel vaak een verhaaltje bij mij boven.
Of wat ik zelf vroeger heb beleefd. Ik denk dat ik ongeveer op jouw leeftijd was. Zo ongeveer. En ik was samen met mijn zus aan het logeren bij een oom en een tante. Want zij hadden ook kinderen in onze leeftijd en het was altijd heerlijk spelen daar. Mijn tante was een hele gastvrije vrouw. Geweldig. En ze zouden 's avonds bezoek krijgen. Nou, mijn tante een beetje deftige mensen, dus het kan best zijn dat ze wel wat laat komen, maar ik bak wat lekkers en weet je, jullie mogen opblijven totdat ze er zijn en dan mogen jullie met die tractatie mee en dan hup, naar bed. Nou, daar hadden wij wel oren naar, dus ja, wij hadden het 's middags al wel geroken, nou, dat zou wel lekker smaken. Dus wij 's avonds allemaal in pyjama klaar, wachten op het bezoek. Maar ja, en maar wachten. En maar wachten. Wij vonden dat natuurlijk niet erg, want hoe later hoe beter. Maar op een gegeven moment zei mijn tante, ze komen niet meer, geloof er niks van. Nou ja, maar we hadden wel de belofte van de tractatie, dus. En de schaal ging leeg. En toen dat zover was, en je raadt het al, toen ging de bel. En waren ze er toch nog. Hoe het afgelopen is, weet ik niet, want wij werden natuurlijk gelijk naar bed gestuurd. En ik denk dat mijn tante zich er wel mee gered heeft, want ze was gastvrij. Er stond vast nog wel wat anders lekkers in de kast. Maar dat weet ik niet meer. Maar wel dit verhaal, dat je soms misschien ook weer een beetje te snel bent met alles. Maar gastvrij zijn, dat hoort er altijd bij. We horen wat Paulus daarover zegt in Romeinen 12. En Annemarie zal het met ons lezen. Hoor dan nu het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit Romeinen 12, de versen 9 tot 21. Laat uw liefde oprecht zijn, verafschuw het kwaad en wees het goede toegedaan. Heb elkaar lief met de innige liefde van broeders en zusters en acht de ander hoger dan uzelf. Laat uw enthousiasme niet bekoelen, maar laat u aanvuren door de geest en dien de Heer. Wees verheugd door de hoop die u hebt. Wees standvastig wanneer u tegenspoed ondervindt. En bid onophoudelijk. Bekommer u om de noden van de heiligen en wees gastvrij. Zegen uw vervolgers, zegen hen, vervloek hen niet. Wees blij met wie zich verblijdt. Heb verdriet met wie verdriet heeft. Wees eensgezind, wees niet hoogmoedig. Maar zet u zelf aan tot bescheidenheid. Ga niet af op uw eigen inzicht. Vergeld geen kwaad met kwaad, maar probeer voor alle mensen het goede te doen. Stel, voor zover het in uw macht ligt, alles in het werk om met alle mensen in vrede te leven. Neem geen wraak, geliefde broeders en zusters, maar laat God uw wreker zijn. Want er staat geschreven dat de Heer zegt, het is aan mij om wraak te nemen. Ik zal vergelden. Maar als uw vijand honger heeft, geef hem dan te eten. En als hij dorst heeft, geef hem dan te drinken. Dan stapelt u gloeiende kolen op zijn hoofd. Laat u niet overwinnen door het kwade, maar overwin het kwade door het goede. We zingen nu lied 837, de versen 1, 2 en 4.
Lieve mensen hier in de kerk en thuis met ons verbonden, zusters en broeders, gemeente van Jezus Christus, onze Heer. Mag ik dan bij jou? Wat heeft dat lied van Claudia de Breij al veel mensen geraakt? En is het telkens weer actueel? Het geeft zo treffend het diepe verlangen aan van mensen op zoek naar geborgenheid. Een plek waar je veilig bent. Een plek waar je gezien, gehoord wordt. Waar je er mag zijn zoals jij bent. En dat was voor de coronacrisis natuurlijk ook al zo. Alleen denk ik dat wij door die crisis de waarde van een gemeenschap, een veilige plek, weer opnieuw zijn gaan waarderen. Het was in die tijd zelf eigenlijk ook wel wat bijzonder. Ik weet niet of jullie dat herkennen, maar ineens zit je met z'n allen in een bepaalde, bizarre situatie. En dat is natuurlijk, een enkele keer heb je dat wel eens met extreme weersomstandigheden, dat je dan met Jan en alleman het er even over hebt. Maar nu was dat natuurlijk iets wat wekenlang gebeurde. Het overkwam mij ook gewoon bij de supermarkt en wij wonen nog niet zo lang in Sneek, dus de meeste mensen ken je dan nog niet, maar gewoon met wildvreemden had ik hele gesprekken bij de fiets over, hoe is het voor jou en hoe is het voor jou? En hele thuissituaties werden omhoog gehaald. En toen dacht ik, dat doen wij toch niet in een tijd waarin we zo op privacy gesteld zijn. En kijk nu toch. Mensen willen allemaal hun verhaal graag delen. Terwijl wij in een cultuur leven, ik ook al heel lang, dat de gedachte heerst, mijn huis is mijn kasteel. En de deur staat op een kiertje open, als het niet anders kan. Toch heeft de crisis ons opnieuw bepaald en bewust gemaakt van dat samen sterker is dan alleen. Maar hoe doe je dat? Hoe stimuleer je in deze tijd, dat mensen vooral ook zo op zichzelf en hun eigen privacy gesteld zijn, hoe stimuleer je dan de herwaardering van de gemeenschap? En, vind ik ook een spannende vraag, ligt hier ook een opdracht voor de kerk? Liever noem ik het ook nog, ligt hier ook een kans voor de kerk? Want wij zijn bekend met leven als een gemeenschap van gelovigen. Dat is, zeg maar, als het goed is, ook ons DNA. Zo zijn we bedoeld. Je leest erover op heel veel plekken in de Bijbel. En ik denk dat velen van ons ook groot geworden zijn met bijvoorbeeld zoiets als Psalm 133. Hoe goed is het, hoe heerlijk als broeders, zusters in vrede ook tezamen wonen en met elkaar optrekken. En in het Nieuwe Testament, waar Jezus opnieuw daar een fundament onder legt en ons als het ware ook de weg openbreekt om het uit te voeren, dat hij zegt, ik heb het jullie voorgedaan, liefhebben tot het einde aan toe. Nu zeg ik je, heb elkaar lief zo als ik dat deed. En laat de wereld daaraan zien wie ik ben. Dat is de basis. En je komt het steeds terug in allerlei brieven ook, die de apostelen later aan die eerste gemeenten hebben geschreven. Zoals dat stukje wat we lazen van Paulus uit de brief aan de Romeinen. Ja, en tegelijk, en dat hadden jullie zelf misschien ook al bedacht, dat je denkt van maar de geschiedenis van de kerk is in dit opzicht natuurlijk niet zo fraai. Een hechte gemeenschap. Zo goed als broeders te samen wonen. Nou, ze konden er ook wel wat van. In hun strijd en twisten en verschillen en je weet het allemaal wel. En in de verre geschiedenis weten we ook
hoeveel er fout is gegaan. En daar kun je soms ook helemaal verlegen mee zijn. En als wij dat weten, de samenleving weet het zeker. Hoeveel boter de kerk ook op haar hoofd heeft. Hoezo zouden wij dan nu nog eens zeggen, jongens, wij hebben wel wat te bieden. Wij kunnen wel wat betekenen voor jullie. Zouden ze er vertrouwen in hebben? Nou, ik denk dat een goede les zou kunnen zijn dat we zeggen, we willen het zelf ook weer gaan leren en meer praktiseren, omdat we zeker weten dat we daarmee ook tot een zegen kunnen zijn voor de wereld waarin wij leven. Maar het gaat ons ook niet gemakkelijk af. Laten we daar dan ook maar gewoon eerlijk en open over zijn. Het gaat niet vanzelf. Vertel ons wat. Een gemeenschap waar liefde heerst. Waar gastvrijheid werkelijk bovenaan staat. Het is een zegen wanneer je zo'n gemeenschap bent. Maar het is een hele klus om zo'n gemeenschap te zijn. Dat is zeker. De vraag, mag ik dan bij jou? Wat is ons antwoord? Dat het niet vanzelf gaat, dat vind je ook terug in die oproep die Paulus doet in Romeinen 12. Hij stimuleert de gemeenschap met nog heel veel dingen meer. Al die mooie dingen die je mocht voorlezen. Heb elkaar lief. Wees oprecht, eerlijk. Vergeef elkaar. Laat het oordeel over aan de Heer, want Hij alleen kan dat rechtvaardig doen, wij niet. Dat gaat bij ons altijd scheef. Laat het aan Hem en beantwoord het kwade met het goede. Nou, als het er allemaal al was in overvloedige mate, dan zou Paulus daar niet zo indringend toe oproepen. Dus ook in die gemeente was er nog veel te bevechten. Er moet aan gewerkt worden. En we zien dat in het bijzonder ook bij dat woordje gastvrij. Wees gastvrij. Zo staat het hier, maar in de vorige vertaling stond er, leg u toe op de gastvrijheid. Daar sta je dan al even wat meer bij stil. Leg u erop toe. Het is dus blijkbaar niet iets wat we zomaar in onszelf hebben. Dat het niet altijd zo spontaan gaat als je wel zou willen. En dat moest die gemeente blijkbaar ook weer beoefenen. Terwijl, dat weten we, in de tijd en de cultuur waarin die eerste gemeenten groeiden, daar stond de gastvrijheid nog veel hoger genoteerd dan bij ons. Maar toch. En als Petrus aan de gemeenten schrijft, dan zegt hij iets dergelijks. Dan zegt hij, wees gastvrij zonder te klagen. Oh, nou, dat zegt ook al wel wat. Als je het morrend doet, dan voelt dat niet meer gastvrij voor de ander. Dus we hoeven er niet zo gek van op te kijken wanneer ons dit niet al te goed afgaat. Dat zie je trouwens ook aan het woord zelf. Gastvrij. In het Grieks, de taal waarin het Nieuwe Testament geschreven is, daar staat dan ook letterlijk philoxenia. En het woordje philo, dat herkennen we, want dat komen we in heel veel andere woorden ook tegen. Dat is liefde voor. Liefde voor, in dit geval dan xenia. En dat betekent weer vreemdeling. Dus letterlijk vertaald is gastvrijheid liefde voor de vreemdeling. En dat is natuurlijk best wel wat een beetje een aparte term, want een vreemdeling roept voor ons in eerste instantie geen liefde op, maar meer een beetje, iets oors. Beetje afstandelijk reageren wij dan meestal. Je weet niet wat je in de boom hebt, je moet een beetje, dat gaat niet zomaar spontaan, liefde voor. We kijken eerst even, we wachten even af, enzovoort.
Dus liefde tot de vreemdeling is een term, is een bekwaamheid, is een gave waar we ook aan moeten werken. En toch ligt er heel duidelijk een opdracht. Want daarvoor wordt het veel te vaak benoemd. Een opdracht waarvan ik zelf denk dat het ook een kans is voor de kerk om daar weer meer ons op te richten. Maar ja, je vraagt je af, kunnen we daar dan in groeien als het niet zo zomaar gaat? Kun je daar dan nog wel weer meer in leren? Wordt dat dan nog wel wat met ons? Nou, als je in de Bijbel leest, dan denk je van ja, dat moet toch kunnen. Het kan dan zijn dat het ons nature niet op het lijf geschreven staat, maar door de geest van Jezus kan het natuurlijk wel in ons hart terechtkomen. En weet je, er is ook een heel mooi voorbeeld van dat dat ook gebeurde met mensen van vlees en bloed zoals wij. Want als de Heer Jezus dan vertelt over hoe het zal gaan op de laatste dag, en hij bekijkt wat mensen allemaal hebben gedaan en hoe hij daarover denkt. In Mattheüs 25 staat dat bekende verhaal van jullie hebben de gevangenen bezocht. En jullie hebben de mensen te eten gegeven. En dat heb je aan mij gedaan. En zo benoemt hij ook die gave van de gastvrijheid. En het antwoord van de mensen is dan, maar Heer, wanneer was dat dan? Dat we u zo gastvrij en liefdevol behandeld hebben. Met andere woorden, het is onszelf niet meer opgevallen. Wij vonden dat niet meer dan normaal. Zo doe je dat toch? Met je naaste, in zijn nood, in zijn roep om, mag ik dan bij jou? Dus Jezus schetst daar een beeld van een gemeente die zegt, ja, die gastvrijheid, het mag dan zo zijn dat het ons van nature niet goed afgaat, maar doordat wij door uw geest ook de gaven en de liefde hebben ontvangen, is het wel bij ons gaan horen. En het valt ons niet meer op, want we doen het van harte. Maar kun je daar dan aan werken? Kunnen wij daar dan nog ons meer in ontwikkelen? Ik zou 2 dingen willen noemen die ons kunnen helpen. Het eerste is dat je bij de kerk hoort. Dat is niet op grond van je prestatie of goed gedrag. Dat wij hier ons met elkaar gemeente van Christus mogen noemen. Dat komt allereerst van Hem. God koos voor ons. Dat is de basis van ons allemaal. Hoe je hier ook zit, wat je allemaal hebt gedaan, dit is de basis. Eigenlijk zijn wij dus zelf gastvrij ontvangen. Dat is het eerste wat ons is overkomen. God heeft ons gastvrij ontvangen in zijn gezin, in zijn familie, in zijn kerk. En dat zet ons als mensen van de kerk precies op hetzelfde niveau als alle andere mensen om ons heen. Niemand uitgezonderd. Wij leven van die gastvrije genade van God. Ik niet meer, niet minder dan jij en jij en wie ik verder ook maar tegenkom. Wat ons overkomen is, dat is dat hij de hand reikt. Kom. Kom bij mij. Ik heb je lief. Ik wil je in liefde je leven leiden. Dat is onze basis. Maar het tweede wat er altijd direct aan vastzit, dat is dat Gods gastvrijheid niet vrijblijvend is. Het is ons overkomen en je mag het aanvaarden. Maar het is de bedoeling dat het je ook zelf verandert. Dat er iets met jou, met mij gaat gebeuren. Zoals hij jou zijn hand uitsteekt naar jou, zo zegt hij, wil ik jou helpen om het ook te doen naar de ander. De ander die vraagt. En als ik er dan doorheen zit. En als ik dan mijn verhaal kwijt moet. En als ik dan niemand heb. Kan ik bij jullie terecht? Is er in jullie gemeenschap ruimte voor mij?
welkom in ons midden. De kerk is bedoeld als een plek waar mensen in het bijzonder iets proeven van Gods liefde voor zijn wereld. Dat mensen hier in ons midden iets proeven van de bewogenheid van Jezus. En dat onze onderlinge omgang met elkaar ook vertrouwen wekt naar buiten toe. Daar staan mensen voor elkaar in. En als je daar aanklopt, dan zijn ze er ook voor jou. Zulke gemeenschappen. Ik ben ervan overtuigd dat ze zo hard nodig zijn. En dat zulke plekken er kunnen zijn door hem. En dat er zoveel behoefte is in de samenleving, dat kom ik zo vaak tegen. Een plek waar je gezien, gehoord wordt, gewaardeerd wordt. Pas las ik nog dat Jumbo kletskassa's geopend heeft. Ik dacht, dan moet je toch nagaan. In de samenleving hebben ze het heel goed in de gaten waar behoefte aan is. Mensen die veel alleen zijn en dan denken, nou, dan kan ik eindelijk vandaag weer boodschappen doen, maar ik kies voor een kletskassa, want ik heb de hele dag wel de tijd. Hebben wij daar ook oog voor, dat dat zo is in de samenleving? Een andere opmerking wat bij mij is blijven hangen, komt van een heel andere kant, maar heeft dezelfde boodschap. Het is van een psychiater. Die vertelde dat als de mensen meer naar elkaar zouden luisteren, dan zou mijn wachtkamer zo vol niet zijn. Wow, komt gewoon uit de samenleving. Dit soort signalen. Als ik nergens heen kan, mag ik dan bij jou? In zo'n samenleving zijn wij kerk vandaag, anno 2000. En ik weet wel, en dat zal bij jullie niet anders zijn dan eigenlijk bij alle gemeenten in Nederland, dat we erover inzitten, houden we het wel vol. We worden ook een kleine gemeenschap en die coronacrisis heeft ons in die zin geen goed gedaan, dat wij ons afvragen, worden alle plekken nu wel weer bezet? Hoe gaat dat? Komt iedereen wel terug? En dat is ook heel begrijpelijk, want dat wil je ook graag. Het is ook zo kostbaar dat je op zondag met de gehele gemeente bij elkaar kunt zijn. Maar laten we niet uit het oog verliezen wat we ook op al die andere dagen door de week te bieden hebben. Laat niet alles opgaan in die zorg daarover. Maar kijk vooral ook naar wat je te bieden hebt. Juist ook als een kleine kwetsbare gemeenschap. Waar je niet zomaar in de massa verdwijnt. Want dat kan dan soms heel mooi lijken, die volle kerken. Maar daar kun je natuurlijk ook veel gemakkelijker verdwijnen. Dus de kleine gemeenschap heeft haar eigen kracht. Wees daarvan verzekerd. En wat is dat nodig? En al gaat het niet vanzelf. We mogen ons toeleggen op de gastvrijheid. En je kunt dat ook doen door onderling als het ware te oefenen. Respectvol en liefdevol elkaar benaderen. Op een positieve manier, nieuwsgierig naar de ander. Hé, hoe heb jij dat in je geloof? Wie is God voor jou in zulke omstandigheden? Mag ik eens bij jou horen hoe dat is? En dat je zo ook leert je te openen voor elkaar. En zodat het je ook makkelijker afgaat als een ander hier komt en zegt, wat brengt jullie hier nou samen? Wat is dat nu? Zo kunnen we elkaar helpen om te doen waar we toe worden opgeroepen. Wees gastvrij. En klaar te zijn als die ander vraagt. En als ik dan nergens heen kan, mag ik dan bij jou, bij jullie. Amen.
We willen samen gaan bidden en voorbeden doen en danken. En ook in stilte straks onze eigen dingen die we in het hart met ons meedragen bij de Heer brengen. En samen afsluitend onze Vader bidden. Laten we samen in gebed gaan. Heere God, in de Bijbel wordt u zelf schuilplaats genoemd. Schuilen bij de Almachtige. Overnachten bij de Allerhoogste. Heer, wat kunnen we daar in tijden van ons leven ook een behoefte aan hebben? Als alles om ons heen verandert of zeer doet, of op ons afkomt dreigend, dat er dan een schuilplek is en u bent dat in de hoogste mate. Maar Heer, u wilt ook dat het tastbaar wordt, dat het handen en voeten krijgt, dat het onder ons te zien, te proeven, te merken is. Maar we willen u allereerst danken, Heer, dat we bij u zo gastvrij onthaald worden. We willen u danken, Heer Jezus, dat u kwam toen wij eigenlijk ook helemaal niet naar u vroegen nog. We hadden het nog niet in de gaten hoe we u nodig hebben. Maar u was er al. U hebt met uw leven, uw sterven en opstanding onze diepste nood voor uw rekening genomen. Dank u wel daarvoor. En Heer, we bidden u dat we daardoor zo geraakt worden, dat we door ons leven lang daar ook over na te denken en daaruit te putten, dat er ook in onszelf stapje voor stapje dingen gaan veranderen. Dat we ook open durven te zijn naar elkaar en naar anderen. Want Heer, daar is ook zoveel behoefte aan. We willen u ook bidden, Heere God, voor de mensen die daarin tot nu toe heel erg zijn teleurgesteld. Die hier misschien ook wel zitten, dit later horen en ja, die pijnlijke wonden nog steeds zo voelen, gelaten voelen. Mensen die vervreemd zijn ook van de kerk. We denken ook aan heel veel van onze kinderen en kleinkinderen die dit zo niet meer mee kunnen maken. En voor wie wij ook gastvrij willen zijn. Heer, dat als de gelegenheid er is, dat we mogen delen van wie u bent voor ons. Maar Heer, we bidden u ook voor al die mensen die hebben geleden in de geschiedenis van uw kerk. Door mensen die het allemaal zo goed wisten en met hete hoofden toch koude harten hadden. En mensen in de steek hebben gelaten of onrecht hebben aangedaan of zelfs misbruikt. Het is allemaal gebeurd, Heer. Het is allemaal gebeurd. We weten anders niet dan te zeggen, Heer, ontferm. Houd ons vast, ga met ons verder. Ondanks dit, dat we nieuwe kansen mogen krijgen. En dat u zich wilt ontfermen over allen die er zo door geraakt zijn. En dat wij ook niet bang zijn voor dat soort verhalen, Heer. Want het kan ons ook overkomen dat mensen hun pijn bij ons neerleggen. Maar dat we het dan willen horen. En dat we misschien ook nog met terugwerkende kracht met hen kunnen bidden om vergeving. Vader in de hemel, zo in die wereld staan wij, in die traditie, in die geschiedenis. Het is er gewoon allemaal. Maar we weten ook dat u, Jezus, door de gave van uw geest ons ook kunt inzetten en vormen en opbouwen om opnieuw zo'n gemeenschap te zijn die u voor ogen stond. Toen u zegenend de discipelen achterliet op uw hemelvaart. En ik zal met jullie zijn tot alles is voltooid. Heer, daar doen we een beroep op. Ga met ons mee. Help ons. Ook in deze wereld te staan als mensen van u. En we kunnen dat persoonlijk niet allemaal op onze nek nemen, wat we zien, wat er gaande is in deze wereld. Maar Heer, we kunnen wel onze steentjes bijdragen. Ontferm u over allen die op dit moment nergens kunnen schuilen.
En maak ons klaar voor als die vraag in die ene persoon dan ons gesteld wordt. Mag ik dan bij jou? Heer, we dragen de zieken aan u op in de gemeente. De nood die er soms ook in het klein heel dichtbij kan zijn. Voor mensen een grote last van zorg of ziekte. Of het bijna niet meer aankunnen. Ja, we weten het soms niet goed van een ander. Maar we willen wel in stilte ook dat wat wij weten en dat wat onszelf bezwaart bij u neerleggen. Hoor ons. En Heer, hoor onze gebeden. En stroom met uw liefde en uw kracht door deze gemeente. Hier in deze dorpen, in deze regio. En zegen hen. Dat ze mogen zijn zoals u hen hebt bedoeld. Lijkend op Jezus, die ons leerde bidden. Onze Vader, die in de hemel zijt. Met Gods woord in ons hart en onze handen bereid tot zijn werk, spreken wij uit voor God, voor elkaar en voor de mensen om ons heen. Dat we de Heer zullen dienen en niemand anders. Dat we zijn beeld en gelijkenis herkennen zullen in de gestalte van Jezus Christus, dienstknecht van de mensen en de minste van de mensen. Dat we zijn naam zullen heiligen. Dat wij zijn toekomende dag zullen vieren. Dat we onze ouders zullen eerbiedigen. Dat we het leven hoog houden. Elkaar trouw zullen zijn. Dat wij ons niets van elkaar zullen toe-eigenen. Dat we elkaar met waarheid zullen ontmoeten. Dat we elkaar het goede van het leven gunnen. Zo hebben wij gehoord. Zo willen wij doen. Heer onze God, wij prijzen uw naam. Amen. En dat doen we met ons slotlied, Geprezen zij God. Amen.
Lieve mensen, wees gezegend. Weet je gedragen in je persoonlijke omstandigheden op je eigen levensweg door de nabijheid van de Heer en door de kracht van zijn geest die ons inspireert om te zijn zoals we zijn bedoeld. De genade van onze Heer Jezus Christus en de liefde van God en de kracht en de troost van de Heilige Geest is met u allen.